En dit binnen de treien vrouwen. Vrouw van Zwol, 103 jaar jong. Vrouw Akkerman, 100. En vrouw Bosma, ook 100. Alle treien kregen jood een beam. Zelfs vinden ze dat wel bijzonder. Dat vind ik geweldig. Ik heb net zelf uitgepraktiseerd, ja. Nee? Want ik ben niet net tijd om een beam te planten. Hè? Nee. Nee, dat ook niet, hè. Nee. Dat doe je net. Maar je bent wel 100 hier en je krijgt een beam. Dus je zal er voor eeuwig voortleven. Nou, In een beam. voor even is heel lang, hè. Ik denk dat dat me nog zo lang. Geen letter naast een keer weer heen. En dames vragen wij nooit. Het idee kwam van burgemeester Van Zel. Als op je visite hier, wist ze eens net meer wat ze meenemen moest. Een mooie fruitbeam voor alle 100-jarigen vindt ze van volle meerwaarde voor elke nier. Eigenlijk geven we dit een boom aan een mevrouw die 100 jaar is geworden. Maar ook een boomgaard aan de gemeente. Zodat de gemeenschap ook gebruik kan maken van de vruchten. En ik vind de symboliek die ik daarmee uit probeer te drukken van grote waarde. Het is toch echt bijzonder. 100 jaar. Al vinden ze het zelfs wel wat daarvan. Ja, ik vind het heel gewoon omdat ik het ben. Vrouw Bosma krijgt als eerste de beam. En doet zelfs vanzelfs ook een skepje erbop op. Wat zou je het liefst willen? Ja. Ik vind plommen heerlijk. Een prommenbeam. Maar ik vind appels ook lekker. Ja, als ik kiezen moet, dan zet ik naar van alle kanten, maar ik ken het. Je ook wel meer beam, hè? Ja. Oh ja.